Today we finally kicked off our launch of the Machikama Green Walk all the way in Butterfontein. Ik wil eerstens van zeker verleden dankie zeggen dat hulle uitgekom het en Butterfontein gedink het. Bietjie met die jeug van Butterfontein kom praat het. Butterfontein en die dorpies rondom Butterfontein het hierdie inisiatiewe so nodig. En ook bietjie nodig om ondersteuning en motivering van buite te kry. Ek volg nou maar so vir 'n tydjie om te sien wat zeker verlede doen sinds hulle nou op 'n stadium 'n workshop gehad het met jeugdiges van Regol Machikama. Je weet zeker verleden dat programma hier aangebied vandaag. Mijn punt zijn naam is die, ik zie iets, hulle try iets goed doen, maar als het hier gaan verloren, als de mensen gaan die gronden, die skrif sê, die mensen gaan die grond, die gebrek aan kennis. Dus wat die mensen nog niet try, iets goed man, we staan. Zoals we hulle kan kennis gee, kan train, something like that, dan kan ik hier gewoon toe gaan, we staan. En dat is wat ik punt. So, dankie voor jullie vandaag hier geweest is. Ik is vandaag die bedrijfsleden en dat ik wel net dat door zich vorentoe moet gaan in Butterfontein en dat alles positief zal uitwerken. Die verandering wat ik in Butterfontein moet zien is dat die jonge mensen werken. Het is goed om te weten dat daar een organisatie wat werkloosheid wil aanspreken in die gemeenschappen. Want samen die aanspreek van werkloosheid kan je ook zoveel andere dingen aanspreken. Zoals onderrig, wanneer jeugdigers opleiding kan krijgen, wanneer jeugdigers betrokken kan raken bij die learnership zoals wat hulle beoog om te doen. Die green initiatives wat zeker verder wil doen is baie goed. En een beetje ons jeugdigers bij landbouw betrokken te krijgen. Dat zal ook helpen om die voedselzekerheid aan te spreken in die land. Het spreekt ook een groter probleem aan. Al is het nou een organisatie wat eigenlijk net eerst focust om op Vredendal te beginnen. Dat gaan zoveel groter impact hebben, groter Zuid-Afrika. Groter Afrika aan geheel. Ik zou het baie graag wel zien dat Butterfonteinse jong mensen vorentoe gaan. Ja, dat is een beter uitzicht. En ik zal het noemen, dat is onze gemeenschap optelt. Ja, dankie dat jullie uitgekomen op de eerste plek. En dat jullie ze hier kan weer zoeken bemoedigen. En ik waardeer het baie. Iewers te beginnen mee. Mens moet iewers beginnen. Alles het soos liefde intree. En ik wil die gemeenschappen aanmoedigen, ik wil die publiek aanmoedigen om schenkings te maken door die organisatie, schenkings te maken door die event. Sponsor het tree, want met intree, dat is waar nou onze mail gaan beginnen klaarmaken. Jouw rand, jouw 10 rand, jouw 5 rand kan een ripple effect voor Zuid-Afrika heeft, voor Afrika heeft en jouw gemeenschap heeft. Want jouw 5 rand of jouw rand wat jij bijdraagt, kan op het einde van die dag voorzien dat de mensen is wat werk gaan krijgen en dat de mensen is wat de socio-economische omstandigheden zal verbeteren.